Wat gaat u in het nieuwe jaar beleven? Hoe gaat 2007 er voor u uitzien? U weet het allemaal nog niet, het is en blijft koffiedik. Maar we gaan u een handje helpen. Mijn naam is Dave Nelissen, oud-voorzitter van het IA. En namens Adformatie en IA heet u hartelijk welkom bij de officiële, traditionele opening van het marketingcommunicatiejaar. En dit keer versie 2007. Al honderden jaren is koffiedik kijken een wereldwijd gebruik om de toekomst te voorspellen. In het koffiedik dat achterblijft na het drinken van een kop koffie kunnen symbolen worden onderscheiden die, indien juist geïnterpreteerd, psychische sleutels kunnen vormen tot iemands toekomst. Echter, we hebben vandaag aan de dag te maken met een groot probleem. Namelijk het succes van de koffiepet. We gaan niet meer met z'n allen alleen met mannen in de voetbalstadion zitten en kijken naar de wedstrijd. Ik voorspel dat we de komende periode adverteerders, bedrijven, merken, als ze investeren in sportmarketing, dat gaan doen voor hun klanten met hun gezinnen. Pa gaat niet alleen maar naar het voetballen, ma gaat mee en de kinderen evenzeer. Maar we kunnen ons leven leiden zonder de politiek, want voor ons en ook voor mensen in deze branche, het maakt helemaal niet zoveel uit wie regeert, want de globalisering wordt steeds meer een issue. Wie in Brussel regeert is voor ons belangrijk. Oké, duidelijk. Ik voorspel dat mijn dochter Lute, 10 jaar nu, eerst 1256 highs-vrienden verzamelt, om dan huilend tot de conclusie te komen dat het toch veiliger en beter is om echte vrienden te hebben. Elk jaar zal Google in zo'n presentatie genoemd worden. Waarom? Omdat ze ook dit jaar weer met hele gave, interessante, baanbrekende nieuwe toepassingen komen. Mijn voorspelling is dat Google de grootste media-exploitant van Nederland wordt.